Mm. Mac and pancake met choco stukjes erin. Fantastisch. Ik heb er al één geproefd van Optime. Wel lekker. Hey, Spanish vibes. Would love this. Dus er is nog een pak dicht. Die neem ik voor hem mee. En, want ja, mijn tas staat daar. Die wil hij graag brengen. Fantastisch. Super lief. En weet je mensen. Waar ik eerst gewoon, want ik wil dit zo in fijnheid afsluiten. Waar ik vooral heel dankbaar ben. Wauw. In al deze leed wat ik en mijn kinderen al aan het ondergaan zijn. En hadden al gedaan. Ik heb nu ook een betere analyse over de 4 serieuze relaties die ik in mijn leven heb gehad. Ja, ze hadden allemaal issues. In their mind, in their brains, you know. En nu ben ik iemand tegengekomen. Wauw. Wij moesten elkaar echt op een hele andere wijze leren kennen. En er waren echt wel momenten dat ik dacht, oké, who is this boy? En nu, gewoon de afgelopen periode, hoe we met elkaar communiceren. De verbinding die we met elkaar maken. Wauw, dat is zo vloeiend en gewoon zo op elkaar afgestemd. Bijzonder. En de dankbaarheid die jij ook toont. Ja, en ook gewoon fantastisch. Ik had hun, anyways, dat is voor het verhaal. Maar goed, er was iets en hij was over datum, maar hij zo, oh nee, ja, cool. Ik dacht, zie, je weet niet of het er niet meer smaakt. Ruik eraan, kijk ernaar, proef eraan. Ja, als het dan niet lekker ruikt, dan ga je niet meer eten natuurlijk. Proeven, en ja, als het eerste bite disgusting is, you throw it away. But hey, the date is the date. Tenminste houdbaar tot. Ja, we weten allemaal wel wat dat betekent, hè. Dus ja, anyways. Maar goed. Is hij nog lekker warm? Oh ja, hij is nog warm. Ja, super. Dus mensen, ik hou me sterk en vrolijk door alle mooie dingen die ik doe. De nieuwe ontdekkingen die ik doe. Want ja, ik ben ook een onderzoekster. Daar hou ik van, ja. De pleeggezin van zuster Anne, van vroeger. De man daarvan, die is onderzoeker geweest vroeger. Op VMBO, HAVO, etc. Hij is zijn verhaal uitgelegd. Maar goed, interessant. Ik vond het gewoon al interessant dat hij gewoon al onderzoeker was. Want vanuit daar kon ik horen hoe hij spreekt. Ja, dus ja, interessant. Zo leer je van elkaar, toch? Ja, maar goed. Spanish vibes. Mensen. Ja, het is moeilijk om uit te spreken. Maar hey, is this true love? Wauw, fantastisch. Wauw. En hij is zo lief met de kinderen. Maar ook gewoon, hij kan daar ook heel veel in leren. Want hij ziet natuurlijk ook aan mij hoe sterk ik ben met de kinderen. En hoe lief en zorgzaam. En dat is bijzonder. Wauw. Dus ja, mensen. Ik ga dit natuurlijk losmasseren. Want het straalt die pijn hier zo. Oh, maar goed. Ik blijf sterk. Want ja, ik ben natuurlijk veel erger dingen gewend. En My Sister's Keeper. Dat was de film over een moeder die haar haar toen afschoor. Omdat haar dochtertje toen kanker had. Wauw. Ik kijk echt altijd naar bepaalde type films. Of soaps of series, whatever. En reality-programma's. Om daar de kennis van op te doen. Van hoe de mens op elkaar reageert. En wat is de gedachte achter de gedachte. Etcetera, etcetera. En het bijzondere is, ja... Ze hadden mij zo onderschat. Nog steeds, hè. Want soms zie ik eruit als ik eruit zie. And then they think I'm somebody that doesn't have brains. Well, who's the one that's laughing now? Ja, het is dat. En nou, klaar nou. Ja, soms word ik ook moe van mezelf. En vooral als ik pijn heb. Maar mijn kinderen... dat was het. Daar gaan we mee afronden. Ik zocht even naar wat ik wilde delen. Excuse me. Ik heb ook zitten nadenken. Want dit is extra leten. En als ik doodga aan dit... dan stel ik hun ook aansprakelijk. De zorginstellingen. Dat voor mijn dood daarin. Zeker. Want dat wordt zeker ook nog uitgezocht. En mocht dat gebeuren. Dat hoop ik net. Dat gebeurt niet. Want ik hoor er van mijn kinderen te zijn. We hebben mooie toekomstplannen. Maar goed. Hey. You don't know how your life works. Yes? Your path. Dan zet ik het in het testament. Dat ze een levenslange schadeclaim gaan uitbetalen aan mijn kinderen. Aan hun kinderen. Aan hun kleinkinderen. Aan hun achterkleinkinderen. En tot hoe ver dat reikt. Sowieso. Dat is stabiliteit.
En een verzekering voor hun leven. Ja, oké, Maaike. En jullie team. Want als jullie niet eens kunnen zien dat bepaalde mensen bepaalde ziektebeelden hebben. Want er zijn genoeg mensen die hun oude pijnen niet opgelost hebben. Zeker. En die oude pijnen zitten in hun systeem. En wat doen ze? Ja, dat weet ik. Want daar doe ik ook onderzoek naar. Nou, ik doe natuurlijk zelf onderzoek bij mezelf. Ja, en de kijkers daar buiten, die zien die knobbel, want ik heb het gecheckt. Ja, het ziet er wel een beetje scary uit. Maar goed, ik voel wat ik voel. Ik heb zo'n knobbeltje wel eens ergens anders gevoeld. En ja, als dat hetzelfde is, dan komt dat goed. Zo niet, ja, then I will die. But I don't want a doctor. No. Want weet je, ik vertrouw op mezelf. En ik vertrouw op het pad. Want ja, hoe ons leven zich, wauw, heel dit jaar, dat is echt verschrikkelijk onmenselijk. En wauw, ziekelijk gewoon. Ja. Ja, dus mijn kinderen en ik, hè, wauw, bij elkaar. Morgen, hè, Maaike, want ik geef je het adres van dit adres. Sowieso, sowieso. En ja, weet je, wauw, ja, hoe dat verder nog uitpakt, dat zien we dan wel. Want weet je, ja, het is toch echt onmenselijk, mensen, nogmaals. Het zijn mijn lieve engeltjes, hè. Wauw. Mijn dochter wil graag op haar verjaardag, en ik ook, met elkaar wakker worden. Hallo, ik heb haar geboorte gegeven. Ja, ik weet nog hoe dat allemaal ging. En ook hoe ik dat aanvoelde en hoe ik dat op het juiste moment heb getimed. Ja, om die verloskundige te bellen. Ja, de verloskundige zal nog navertellen hoe snel ze eruit kwam. En dat ze mij nog moesten tegenhouden, omdat ik er zo... Ik perste er gewoon zo uit. Fantastisch, joh. Oh, mijn lieve engeltjes. En mijn moeder en mijn zusje erbij. Wauw, dat is verschrikkelijk. Ik zit nog steeds in die coma, mensen. Als mijn kinderen en ik bij elkaar zijn, dan kunnen we pas bijkomen van de shock. Dat is zeker onmenselijk, hè. Dus ja, dit stuur ik weer door, hè, naar Dennis en Maaike. Yes, goed, mijn kinderen, terug. Morgen. Ja? Hoe vaak moeten we dit nog zeggen? Oké? Hoe vaak? Hoe vaak? Wanneer wordt er geluisterd naar een kennelijk zonder moeder? Maar wat dit hierachter? Ja, dat